Hoi, welkom weer bij de vijfde les alweer van de serie One Basics. En wat hebben we een geweldige lessen achter de rug en wat hebben we een geweldige tijd gehad met elkaar. Ik heb er enorm van genoten, ben er zelf ook weer helemaal lekker door bemoedigd en opgebouwd. En het is zo mooi om het woord van God te delen en gewoon over te brengen aan elkaar. En Paulus zegt er ook ergens in de Romeinen van, ik heb er naar uitgekeken om samen met u opgebouwd te worden en elkaar te bemoedigen, weet je. En zo is het ook gewoon. En zo voelt het voor mij ook gewoon. Ik wil graag opgebouwd worden met elkaar. Dankjewel voor jullie lieve comments en alle leuke reacties. Ik wil nog even zeggen dat er bij iedere les zit een vragenlijst. Die ik niet in de video behandel. Maar welke je wel kunt opvragen. Als je eventjes naar johantoet.com gaat en via de contactlijst hem opvraagt. Zullen ze je die toesturen als je zegt bij welke les je de vragen wilt hebben. Het zijn 5 vragen per les. Maar die lessen geven een soort van kracht van herhaling. En dat kan wel interessant zijn voor als je bijvoorbeeld deze studie kijkt met vrienden samen. Of met broeders of zusters samen. In een huiskring of wat dan ook. Dan kun je die lessen natuurlijk met elkaar kijken. En dan is het ook leuk als je de vragen bij je hebt die je dan met elkaar kunt behandelen. Zodat je de les een soort van kunt nabehandelen. En dat zou alleen maar hartstikke mooi zijn natuurlijk. Dus laat dan eventjes een berichtje achter. Of via Facebook, de One in Him Foundation Facebook. Ik heb zelf doe eigenlijk niks met social media als het niet met de ministry te maken heeft. Dus maak video's en ik doe al die dingen en zo. Maar dat geeft dan allemaal uit handen en vervolgens dan zorgen de mensen ervoor dat het allemaal gepubliceerd en geplaatst wordt. Dus ik lees ook niet alle mails en alle dingen die zeg maar binnenkomen en zo. Alleen als het echt noodzakelijk is, omdat anders kan ik dat allemaal niet meer bolwerken. En dat zullen jullie vast wel begrijpen natuurlijk. Maar ik doe mijn best in ieder geval om zoveel mogelijk persoonlijk verbonden te blijven met de mensen. In de afgelopen les hebben we het gehad over de intimiteit van de Vader. We hebben het in de eerste les gehad over het eeuwige leven. We hebben het gehad over verlossing door genade. We hebben het gehad over gerechtvaardigheid, godsgerechtigheid door genade. En we hebben het gehad in de afgelopen les over de intimiteit die God met ons wil. Dat wij hem leren kennen als hun Vader. En dat wij zijn kinderen zullen zijn. En zo wil hij relatie met ons hebben. En wat een geweldige lessen waren het en wat zijn we daardoor bemoedigd en opgebouwd. Maar vandaag wil ik het met jullie gaan hebben over hoe wij die dingen waar ik het over heb gehad met jullie in bezit kunnen gaan nemen. Hoe wij dat realiteit kunnen laten worden in ons leven. Want God heeft daar een aantal dingen voor ingesteld, zeg maar. Er zijn nog veel en veel meer dingen die God voor ons tot stand heeft gebracht in Christus Jezus. Waar we beroep op mogen doen, wat we in bezit mogen nemen. En wat we ook in bezit nemen meteen op het moment dat we een bepaalde keuze maken. En dat is Jezus Heer en verlosser maken van ons leven. Alleen, ik wil daar nog niet allemaal op vooruit lopen, omdat het best wel heel erg veel is. En het anders heel moeilijk te behappen wordt voor je. Dus die lessen gaan we allemaal nog behandelen. Maar ik wil het vandaag gaan hebben over in ieder geval dat als we die stap maken die we vandaag kunnen gaan maken met elkaar. Als je die nog niet hebt gemaakt en als je hem wel hebt gemaakt, helemaal geweldig. Dan weet je dat alles wat ik hiervoor heb behandeld in bezit is gekomen. Realiteit voor jou is geworden door die stap die je hebt gemaakt. En als je nog niet hebt gemaakt, doe die stap die je gaat maken vandaag. Dat is dat je eeuwig leven ontvangt. En dat is dus voor altijd bij de Vader zijn en hem kennen als Vader. He, dat je gerechtvaardigd wordt met Gods soort gerechtigheid. Dat je verlossing ontvangt door genade. En dat je die intimiteit met de Vader kunt hebben. Dat God niet meer God ver weg is, maar dat hij Vader dichtbij is. En dat het allemaal kan uit genade. En dat komt dan wanneer je die stappen vandaag neemt. En dan wordt dat realiteit in je leven. Vader, dank u wel, Heer, voor uw woord en dank u wel voor uw waarheid. Dank u wel voor uw liefde, dank u wel voor uw heilige geest. Dank u wel voor wie u bent en dank u wel voor alles wat u voor ons gedaan heeft. Dank u wel dat we u mogen kennen, zoals u zegt dat we u kunnen kennen, Vader. Dank u wel. Vader, ik bid dat als er mensen zijn vandaag die nog nooit een keuze hebben gemaakt om Jezus Heer en verlosser te maken van hun leven, die nog nooit de stap hebben gemaakt die ik vandaag ga behandelen. Vader, ik bid dat deze mensen door deze les bemoedigd zullen worden en over de streep getrokken zullen worden. Om die keuze te maken, want het is de beste keuze die je maar kunt maken in je leven. De beste keuze, Vader. En ik bid dat voor al die mensen, Heilige Geest, deze naprediker van het woord, werk in hun harten. Doe uw ding, doe uw werk. Heer, opdat ze behouden zullen worden en alles zullen ontvangen wat u voor hen tot stand heeft gebracht in Christus Jezus. Ik bid, Vader, in de machtige naam van Jezus. Amen. Amen. Neem even een slokje water. Dus vandaag wil ik het met jullie gaan hebben over hoe wij zijn kinderen kunnen worden. Welke stappen wij dienen te nemen om zijn kinderen te worden. Want
God heeft zijn deel namelijk al lang gedaan. Hij heeft zijn deel al gedaan. Weet je, hij wil dat alles wat we hebben behandeld in de afgelopen lessen, dat realiteit gaat worden in jouw leven. Maar om aangenomen te worden als zijn kind, heeft God een aantal regels, een aantal stappen ingesteld die wij dienen na te volgen. Nou, de reden waarom God het gedaan heeft, is omdat het namelijk altijd jouw vrouwenwil. Het is namelijk altijd jouw vrije wil dat je die keuze maakt. Het is aan jou of je die keuze wel wilt maken, of het is aan jou of je die keuze niet wilt maken. God heeft jou die keuze zelf gegeven. Dus daarom geeft hij die stappen. En het is jouw keuze om die stappen te nemen of om die stappen niet te nemen. Ik wil erbij gezegd hebben dat als je die stappen niet neemt, houdt God van je, maar zul je zijn liefde niet ervaren en zul je God niet leren kennen zoals je hem kunt leren kennen wanneer je die stappen wel neemt. Weet je? En als je die stappen wel neemt, dan wordt alles waar we het over gehad hebben, wordt sowieso realiteit in jouw leven. Maar Jezus zegt in Marcus 1 vers 15, de tijd is vervuld en het koninkrijk van God is nabijgekomen. De tijd is vervuld en het koninkrijk van God is nabijgekomen. Bekeer u en geloof het evangelie. Bekeer u en geloof het evangelie. Ezechiël 18 vers 30 tot en met 32. Keer terug en bekeer u van al uw overtredingen. Keer terug betekent, draai je om, kom naar huis. Keer terug en bekeer u van al uw overtredingen. Dan zal de ongerechtigheid u geen struikelblok worden. Werp al uw overtredingen waarmee u overtreden hebt van u af. En maak uzelf een nieuw hart en een nieuwe geest. Waarom zou u sterven? Ik schep immers geen behagen in het in de dood van een stervende, spreekt de Heere, Heere. Dus bekeer u en leef. Bekeer u en leef. Weet je, God zegt, waarom zou je sterven? Waarom? Het is niet nodig. Ik geef je een uitweg. Bekeer je en leef. Maak jezelf een nieuw hart en een nieuwe geest. Wij kunnen onszelf een nieuw hart en een nieuwe geest maken door onszelf te bekeren. Dat is wat het woord zegt, dat is wat God tegen ons zegt. Wij kunnen onszelf een nieuw hart en een nieuwe geest maken. Toen wij geboren werden in deze wereld, met onze zondige natuur, werden wij geboren met een stenen hart. Dat betekent niet dat je geen gevoel hebt, dat je geen emoties hebt en al die dingen meer. Dat betekent niet dat je niet van mensen kunt houden, dat je geen goede dingen kunt doen en al die dingen meer. Maar naar God toe word je geboren met een stenen hart. En je wordt geboren met een geest van de duisternis, met een zonde natuur. Maar de Bijbel zegt nu dat we onszelf een nieuw hart kunnen maken en dat we onszelf een nieuwe geest kunnen maken. Dat is een mooie belofte, lieve mensen. In 2 Petrus 3 vers 9 staat dat God niet wil dat de enige verloren gaan, maar dat allen tot bekering komen. Bekering is de allereerste stap die wij dienen te nemen om bij hem te kunnen horen. Het is de allereerste stap die wij dienen te nemen om onszelf een nieuw hart en een nieuwe geest te maken. Die nodig is om in zijn aanwezigheid te zijn. Want zonder dat nieuwe hart en de nieuwe geest kunnen wij niet in zijn aanwezigheid zijn. Dus het is de allereerste stap. Bekering is de allereerste stap. Toen Petrus had aangetoond aan duizenden mensen in Jeruzalem nadat de uitstorting van de Heilige Geest was, Petrus werd vervuld met de Heilige Geest. En hij vertelde vanuit alle oude geschriften, toonde hij aan dat Jezus de Messias was, dat Jezus de Verlosser was, dat hij de Koning was, dat hij de Christus was. Jezus die zij gekruisigd hadden. En zij werden door die woorden, werden zij diep in hun hart geraakt. En zij zeiden toen tegen Petrus, wat moeten wij doen? Wat moeten wij doen om zalig te worden? Welke stappen moeten we nemen? Wat moeten we doen? Wat moeten we doen? Weet je, wat moeten wij doen? Weet je, en Petrus antwoordt dan in Handelingen 2 vers 38, antwoordt hij zo. Wat we moeten doen? Bekeren. En laat in ieder van u gedoopt worden in de naam van Jezus Christus tot vergeving van de zonde. En u zult, belofte, u zult de gave van de Heilige Geest ontvangen. Bekeer u en laat aan ieder van u gedoopt worden in de naam van Jezus Christus tot vergeving van de zonde, tot afwassing van de zonde. En u zult de gave van de Heilige Geest ontvangen. Er zijn dus een aantal stappen die wij dienen te nemen, die ik ook in de volgende lessen ga behandelen met jullie. Maar om in die volheid te komen die God voor ons heeft. En de allereerste stap die wij dienen te nemen is waar ik het vandaag met jullie over ga hebben. En dat is bekeren. Dat is de belangrijkste stap die je dient te nemen. Dat is je te bekeren. Dus wat is precies bekeren? Wat is dat precies? Weet je, in het Grieks betekent het woord bekeren betekent metanoe. Als ik het goed uitspreek. Of matanoe. En matanoe betekent anders denken. Het betekent ook afwenden van de oude manier. Van richting veranderen. Tot inkeer komen. Dat is wat bekeren ook betekent. Metanoe in het Grieks. He, dus je gaat dus anders denken.
Je realiseert je dat jouw manier van denken, dat jouw manier van leven, dat jouw manier van beredeneren, dat niet meer werkt. Dat realiseer je wanneer je anders gaat denken. En je realiseert je dat je jezelf niet kunt verlossen. Je komt tot inkeer en je geeft je over en je maakt een bewuste keuze om een andere richting in te gaan. Dus dat is wat bekeren is. Dat is wat metanoe is. Het is anders gaan denken, een andere richting inslaan, je afwenden, tot inkeer komen. Weet je, je realiseert je dat je een andere weg moet inslaan. Bekeren is niet het nazeggen van een paar zinnen. Echt niet, wat heel veel mensen denken. Wat vaak wordt geleerd, of in ieder geval wordt gezegd, en daarmee denk ik geleerd, hè, want het wordt je verteld. Wat vaak wordt geleerd is dat als je een zondaarsgebed nazegt, wat overigens helemaal nergens in de hele Bijbel niet, nergens in de Bijbel kun je lezen van zeg dit gebed na. Er staat nergens dat zo is, van zeg een zondaarsgebed na, want ik heb een lelijke naam overigens hier ook. Maar dat je dan bent gered als je dat doet. Dat staat nergens in de Bijbel. Als je dit na zegt, dan ben je gered. Dat staat nergens in de Bijbel. Dus ik kan je zeggen dat niet het nazeggen van een paar woorden jou zalig maakt. Niet het nazeggen van die zinnen maakt jou zalig. Nee, het is een kwestie van jouw hart. Het is een kwestie van jouw hart. God ziet het hart aan. 1 Samuel 16 vers 7. Bekeren is een kwestie van jouw hart. Ja? Let op. Romeinen 10 vers 9. Gaan we even de Bijbeltekst erbij pakken. Romeinen 10 vers 9 tot en met 10. Maar wat zegt zij? Wie is zij? Het woord. Wat zegt zij? Dicht bij u is het woord in uw mond en in uw hart. Dit is het woord van het geloof dat wij prediken. Als u met uw mond de Heere Jezus belijdt en met uw hart gelooft dat God hem uit de doden heeft opgewekt, zult u zalig worden. Want met het hart gelooft men tot gerechtigheid en met de mond belijdt men tot zaligheid. Dus wat er gebeurt is, jij spreekt met jouw mond uit wat jij gelooft in jouw hart. Dus de woorden die jij uitspreekt, zijn niet zomaar een paar woorden die je nazegt. Ja, alhoewel het je misschien kan helpen om bepaalde dingen woorden te geven die je gelooft in je hart, omdat je ze zelf misschien nog niet weet te benoemen. Maar het zijn niet die woorden die jou zalig maken. Nee, je bekeert je in je hart en je gelooft in je hart dat God zijn zoon gezonden heeft voor jou, dat hij voor jou is gestorven, dat hij uit de dood is opgewekt. Dat geloof jij hier in je hart. En omdat je dat gelooft, belijd je het met je mond. En met je hart gelooft je tot gerechtigheid. En met je mond beleid je tot zaligheid. Dat is wat de Bijbel ons leert, lieve mensen. Als de woorden die jij spreekt als jij die niet gelooft in jouw hart, zijn het loze woorden en blijft het zonder effect. En zul je geen transformerend leven ervaren. Echt niet. Je moet het geloven. Je kan 1000 mensen iets nalaten bidden. Als ik campagnes geef, ik geef veel campagnes in Sloppenwijk en zo. En ik kan die mensen gewoon iets nalaten bidden. Dat is heel makkelijk. Joh. Als je alleen maar even dit nabidt, dan niks aan de hand. Je hoeft alleen maar even dat na te zeggen en dan ben je gered. Weet je? En dat de mensen, oh, oké, nou als dat het alleen is, dan zeg ik het wel even na. Ja, ik bedoel, niet geschoten is altijd mis, dus dan bid ik het wel even na. Het is heel makkelijk om dat te doen. Maar als die mensen niet verteld wordt hoe het werkelijk zit, gaan ze allemaal nog steeds verloren. Terwijl ze denken dat ze gered zijn. Omdat jij hebt gezegd dat ze gered gaan zijn. Hoeveel mensen er vandaag de dag niet een zondagsgebed hebben nagebeden. En denken dat ze daardoor behouden zijn. En niet behouden zijn. Omdat ze geen transformerend leven hebben. Waarom niet? Omdat ze niet geloofden in hun hart. En daarna beleden met hun mond. Ze geloofden niet in hun hart. Er vond geen bekering plaats. Er vond geen verandering van denken plaats. Daarom als ik op die campagnes ben. En ik vertel aan de mensen van, joh, weet je, Jezus, blablabla, die is voor jou gestorven en hij wil dat je hem aanneemt en gewoon mijn boodschap, het evangelie verkondigt, het koninkrijk van het evangelie verkondigt. En ik kom tot het punt waarin ik mensen uitnodig om Jezus aan te nemen als Heer en Verlosser, zeg ik ze dit, luister. Het gaat niet om de woorden die ik zeg. Het gaat om de woorden die jij zegt en de woorden die jij zegt, die moet je geloven in je hart. Jij moet je bekeren van je oude weg. Jij moet je bekeren van je zelfrechtvaardiging. Jij moet je bekeren van je zondige bestaan. Je moet dat oude leven verwerpen en achterlaten. Je moet je ervan afwenden. Je moet dat oprecht doen. Geloven in je hart dat God zijn zoon heeft gezonden. Dat hij voor jou is gestorven en dat hij weer is opgestaan uit de dood. Jij moet het geloven in je hart. En dan moet je het belijden met je mond. Wanneer je het gelooft in je hart. En dan zul je zalig worden. Dan zul je gered worden. En dan zul je gerechtvaardigd worden. En anders niet.
Dus wees je er zeer bewust van dat als je zometeen hier naar voren komt, dat dit de manier is waarop je naar voren komt. Laat het echt zijn. Dat is hoe ik mensen tot de Heer leid. Ik maak ze er bewust van waar het om gaat, want het is een bloedserieuze zaak. Het is een zaak tussen leven en dood. Het is een zaak tussen leven en dood. Werkelijk waar. Lieve mensen, bekeren is noodzaak om het nieuwe leven in gang te zetten. Weet je, ik weet nog, toen ik zelf tot geloof kwam in mijn cel. Weet je, in mijn gevangeniscel. Ik was mij bewust van al mijn fouten en al mijn falen. En ik realiseerde mij dat ik mijzelf niet kon verlossen. He, ik deel al een stukje van mijn getuigenis in een andere les. Ik realiseerde mijzelf dat ik hopeloos verloren was en dat ik er niet meer uit kon komen zelf. Weet je, en ik realiseerde mij ook dat ik zo niet meer wilde leven. Dat ik niet meer die persoon wilde zijn die ik was geworden. Dat ik niet meer zo wilde wandelen, niet meer zo wilde handelen. En dat ik mezelf niet meer kon zien zoals ik was geworden in de spiegel. Ik kon niet meer naar mezelf kijken. Ik was niet meer gelukkig met mezelf. En ik wilde dat niet meer. Ik wist alleen niet hoe ik eruit moest komen. Ik kon er niet uitkomen. Maar er gebeurde iets met mij. Er gebeurde iets in mijn hart. Er gebeurde matenoué bij mij. Een bekering vond er plaats bij mij. In mijn hart vond de bekering plaats, want ik begon mijn oude leven te verwerpen. Ik begon het af te wenden. Ik begon me ervan af te keren. Ik begon me ervan te bekeren. Ik begon het achter mij te laten. Ik wilde het niet meer. Ik begon tot inkeer te komen. Weet je? En mijn hele denken begon te veranderen op dat moment dat ik van nee, ik wil die persoon niet meer zijn. Ik kan die persoon niet meer zijn. En dat was het moment dat ik mij bekeerde. En dat was het moment dat ik een ontmoeting kreeg, een bovennatuurlijke ontmoeting kreeg met de levende God. Toen ik zo'n berouw had en me zo schaamde voor alles wat ik had gedaan en van wie ik was geworden. En de tranen begonnen te biggelen over mijn wangen. En het voelde alsof iets stierf binnen in mij. En ik gewoon het uitschreeuwde van wanhoop gewoon. Dat ik er gewoon niet meer uit kon komen. Ik wilde die persoon niet meer zijn. Ik wilde zo niet meer leven. Ik verwierp het op dat moment. En op het moment dat dat gebeurde in mij. Dat het plaatsvond in mij. Dat het plaatsvond in mijn hart. De Bijbel zegt dat God een gebroken hart en een verbrijzelde geest niet zal verachten. Toen dat plaatsvond in mij, kwam hij met zijn bovennatuurlijke liefde, genade en goedheid. Dwars door die stalen deuren heen. Dwars door die stenen muren heen. Naar mij, naar die kakkelak, naar die pisvlek. Die zich aan het bekeren was in zijn hart. Die zijn hart aan het uitstorten was. Dat hij zo niet meer wilde zijn. En hij kwam met zijn ongekende genade en liefde. En hij stortte dat uit over mijn leven. En ik schreeuwde het uit naar God. Vergeef me alsjeblieft, vergeef me. En hij kwam in één keer bam in mij. Als een tsunami van onvoorwaardelijke liefde. En maakte mijn leven compleet nieuw. Hij maakte mijn leven compleet nieuw, lieve mensen. Ik zeg je. Dat was een moment van metanoe. Dat was een moment van bekering. Een oprechte moment van bekering. En het heeft ervoor gezorgd dat mijn leven nooit meer hetzelfde was. Nooit meer hetzelfde. Voor eens en voor altijd veranderd. Nooit meer dezelfde persoon. Onmogelijk. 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 Weet je, soms dan zie ik een documentaire of een getuigenis van mezelf. Die ze gefilmd hebben of waar ze iets van gemaakt hebben of weet ik wat. En dan zie ik dat terug. En dan denk ik ben die persoon niet meer. Die persoon ben ik helemaal niet meer. En dat klopt ook, die persoon ben ik ook niet meer. Die persoon getuigt van wat God gedaan heeft in mijn leven. Maar die persoon ben ik niet meer. Ik ben nu in Christus. Niet meer ik leef, maar Christus in mij. Ik ben nu een nieuwe schepping. Halleluja. En ik kan de getuigenis nog gebruiken om God te verheerlijken in mijn leven. Maar ik ben die persoon helemaal niet meer. Ik kan me niet eens meer voorstellen dat ik ooit zo geweest was. En dat ik ooit zo had kunnen zijn. Ik herken mezelf niet meer in die persoon. Dat gebeurt er wanneer je je bekeert. Gebeurt er iets met jou, waardoor je dat niet meer kunt zijn. Bekeren is namelijk niet het leven. Maar bekeren leidt tot het leven. Bekeren in je hart, zoals ik dat deed in mijn gevangeniscel, leidt tot het leven. Wat gebeurt er als je je bekeert? Zodra jij je tot Christus bekeert, word je opnieuw geboren. Johannes 3 vers 3 zegt, voorwaar, ik zeg je, als iemand niet opnieuw geboren wordt, kan hij het koninkrijk van God niet zien. Kan hij het koninkrijk van God niet zien. Dus wat gebeurt er dan precies in die wedergeboorte, dat je dan het koninkrijk van God ineens wel kunt zien? Wat gebeurt er dan precies? Weet je, als wij in Christus zijn, lieve mensen, dan is het koninkrijk van God is binnen in ons. Lucas 7 vers 21 zegt God, zegt Jezus, van men zal niet zeggen zie hier of zie daar, want het koninkrijk van God is binnen in u. Het koninkrijk van God is binnen in u. Maar als wij nog niet in Christus zijn, als wij nog geen ja hebben gezegd tegen Jezus, als wij ons nog niet hebben bekeerd en daardoor nog niet
opnieuw geboren zijn, nog geen wedergeboorte plaats heeft gevonden in ons, lieve mensen, is er een ander koninkrijk in ons. En dat is het koninkrijk van de duisternis. Vandaar die zondenatuur. Vandaar dat we wandelen in de duisternis. Vandaar dat we het koninkrijk van God niet kunnen zien. Want we zijn verblind. En als je verblind bent, kun je het koninkrijk niet zien. Als ik mijn handen voor mijn ogen doe, kan ik het licht niet zien. Maar als dat weg is, dan kan ik het licht in één keer zien. Dan kan ik in één keer het licht zien. Wij zijn geboren in de duisternis. En als je in de duisternis bent, ben je gewoon verblind. En kun je het koninkrijk van God niet zien. Maar zodra je opnieuw geboren wordt, zodra je je bekeert in je hart en ja zegt tegen Jezus, zoals ik zojuist beschreven heb, en jij wordt opnieuw geboren, word je geplaatst in het licht. Word je in één keer geplaatst in het licht. In Colossenzen 1 vers 13 staat, hij heeft ons getrokken. En nagaan hoe dat geweld eraan toe gaat. Wam! Hij trekt ons eruit. Hij heeft ons getrokken uit de macht van de duisternis. Woe! Wat staat hier veel. Hij heeft ons getrokken uit de macht van de duisternis. Dus de duisternis heeft helemaal geen macht meer over jou. Weer een andere les. Hij heeft ons getrokken uit de macht van de duisternis en overgezet, boom, in het koninkrijk van de zoon van zijn liefde. In het koninkrijk van het licht. Hij trok ons uit de macht van de duisternis. Hij trok ons uit het rijk en uit de macht van de duisternis. En heeft ons geplaatst in het koninkrijk van de zoon van zijn liefde. Van zijn liefde. In het koninkrijk van het licht heeft hij ons geplaatst. Er vindt dus een transformatie plaats. Er vindt een uitwisseling plaats, een overplaatsing. Jezus nam jouw plaats in aan het kruis. Jij moest daar hangen. Maar hij nam jouw plaats in. En hij droeg al jouw zonden. Hij kocht jou met zijn kostbare bloed. Hij deed dat voor jou. 1 Petrus 1 vers 18 tot en met 19. In de wetenschap dat u niet met vergankelijke dingen, zilver of goud, wat wij allemaal denken dat kostbaar is, maar dat is helemaal niet kostbaar, het is allemaal vergankelijk. In de wetenschap dat u niet met vergankelijke dingen, zilver of goud, vrijgekocht bent van uw zinloze levenshandel. En dank u wel, Koning Jezus, Heilige Geest. Weet je wat? Weet je, lieve mensen, als je niet in Christus bent. Dan ben ik maar een radicale preacher. Maar als je niet in Christus bent, wandel je in een leven, in een zinloze levenswandel. Als jij Jezus niet hebt in je leven, als je zonder God bent in deze wereld, zonder hoop bent in deze wereld, zonder hoop bent voor de toekomst, als jij in deze wereld bent, zonder God in jouw leven, zonder Christus in jouw hart, wandel je in een zinloze levenswandel. Heeft je hele leven totaal geen zin. Je kan werken wat je wil, je kan doen en laten wat je wil, je kan vergaren wat je wilt, het zijn allemaal vergankelijke dingen. Ja, en als je het leven verlaat, dan ben je voor eeuwig op een plek waar God niet is. En alles wat je tot stand hebt gebracht, zal vergaan. Als sneeuw voor de zon. Het is een zinloze levenswandel, het heeft totaal geen nut. Jij bent niet geschapen om te leven zonder God. Jij bent niet geschapen om hier maar een beetje rond te lopen totdat je tijd uitgezeten hebt en dat je dan naar huis, dat je dan doodgaat. Nee, daar ben je niet voor geschapen. Het is een zinloze levenswandel zonder God. Nee, dat is powerful, man, wat hier staat. Powerful. U bent niet met vergankelijke dingen zilver of goud vrijgekocht van uw zinloze levenswandel die u door de Vader overgeleverd is. Maar u bent met het kostbare bloed van Christus vrijgekocht als van een smetteloos en onbevlekt lam. Jij bent met het kostbare bloed van Koning Jezus ben je vrijgekocht. Op het moment dat je ja zegt tegen Jezus, komt hij met zijn losgeld, zijn bloed. En hij trekt je uit de macht van de duisternis en plaatst je in het koninkrijk van zijn zoon. Woehoe! Man, that's powerful. Dus als jij nu tot Jezus komt met een hart dat zich oprecht bekeert, dan ben je niet alleen vergeven van je zonden, maar al jouw zonden worden door zijn bloed ook uitgewist en jouw hele zondige natuur wordt compleet uitgedeld. Het wordt je geheel kwijtgescholden, want dat is wat vergeven betekent. Vergeving betekent kwijtschelding. Ik scheld het je kwijt. Ik heb je vergeven. Het doet er niet meer toe. Heel veel mensen zeggen dat ze elkaar vergeven hebben. En vervolgens voelen ze nog steeds de pijn als ze denken aan de dingen die hun zijn aangedaan of zijn overgekomen. Dan heb je niet echt vergeven. Heel veel mensen zijn altijd maar bezig en zeggen van ja, ik vind het zo lastig om te vergeven. Ja, want je moet iemand iets kwijtschelden. En eigenlijk wil je dat die persoon gewoon betaald en boelt en gestraft wordt voor datgene wat hij jou heeft aangedaan. Maar God, die wil jou niet straffen. Die wil jou niet beboeten. Die wil jou geen pijn terugdoen. En die wil jou niet geven wat je eigenlijk verdient. Dat is de dood en dat je verandert in een hoopje as. Nee, hij wil jou vergeven. Hij wil alles kwijtschelden. En dat doet hij op het moment dat jij je bekeert. En zegt, ik kan het zelf niet tot stand brengen. Ik heb Koning Jezus nodig. Ik heb een verlosser nodig. En je bekeert je met heel je hart en heel je ziel tot een levende God. En dan worden jouw zonden worden je kwijtgescholden. Je ongerechtigheden worden je kwijtgescholden. En jij wordt daar een kind van de Allerhoogste. Halleluja. En dan word je niet alleen kwijtgescholden. Jouw hele zondige natuur wordt compleet uitgedeld.
Dat is er gewoon niet meer. En Gods geest plaatst een nieuwe natuur in jou. Een nieuwe natuur. Jij krijgt een nieuwe geest en een nieuw hart. Hij neemt je hart van steen uit je borst en hij geeft je een hart van vlees ervoor terug. Hij neemt die dode, duistere, zondige natuur uit je weg en hij geeft je er een nieuwe geest voor terug. Een geest die heilig is en puur is en smetteloos is en die is aan de identiteit, die identiek is aan de natuur van koning Jezus. 1 Johannes 4 vers 17. Lieve mensen, dat is powerful. Dat is powerful. Hij maakt jou een nieuwe mens van binnen. Daarom, 2 Korinthe 5 vers 17. Daarom, als iemand in Christus is, op het moment dat jij je bekeert en Jezus aanneemt als je Heer en Verlosser. Als iemand in Christus Jezus is, is hij een nieuwe schepping. Al het oude is voorbij gegaan. Alles is nieuw geworden. En hoe lastig vinden we dan om dat te ontvangen. Maar het is wel zo. Want God is geen mens dat hij liegen zou. Als hij het zegt, dan is het zo. Als iemand in Christus is, is hij een nieuwe schepping. Al het oude is voorbij gegaan. Voor de wereld misschien niet. Voor je buren misschien niet. Voor je familie misschien niet. Voor je oude vrienden misschien niet. Voor je verleden. De mensen uit je verleden misschien niet. Maar voor God wel. Voor God is al het oude voorbij gegaan. En voor jou zou het ook voorbij gegaan moeten zijn. En als hij het niet meer gedenkt, moet jij het ook niet meer gedenken. Powerful. And I'm preaching to myself also. Dit is voor mij een heel proces geweest. Om tot dat punt te komen. Maar als God het zegt, dan is het zo. Alles is nieuw geworden. Jij wordt iets wat je nog nooit eerder was. En dat maakt dat Gods geest nu in jou kan komen wonen. Het maakt dat Gods geest in jou kan komen wonen. Jij wordt letterlijk, op het moment dat je je bekeert en Jezus aanneemt en een nieuwe schepping wordt, word jij letterlijk een tempel van de Heilige Geest. Dat is powerful, man. Jij bent nu van God, weet je nog? Je bent niet gekocht met vergankelijke dingen. Je bent gekocht met het kostbare bloed van Jezus. Jij was eerst van de Satan omdat je verkocht werd door Adam onder de zonde. Maar nu ben je gekocht door Jezus met zijn bloed en nu ben jij van God. Nou, ik weet niet van wie je liever wilt zijn, maar je bent van iemand. Of van de Satan of je bent van God. Ik wil van God zijn. En als je je bekeert en Jezus aanneemt als je Heer en Verlosser, ben je automatisch van God. En ben je zijn bezit geworden. Jij bent nu niet meer van jezelf. 1 Korinthe 6 vers 19. Of weet u niet dat uw lichaam een tempel is van de Heilige Geest die in u is en die u van God ontvangen hebt en dat u niet van uzelf bent? Het woord van God is gewoon powerful. Het is gewoon powerful. De Heilige Geest kan nu, doordat je opnieuw geboren wordt, doordat je je bekeerd hebt en Jezus aangenomen hebt, Heer en Verlosser en opnieuw geboren bent, kan hij nu intrek nemen in jouw lichaam. Nu kan jouw lichaam een tempel worden van de Heilige Geest. In Johannes 14 vers 17 staat dat de Heilige Geest bij je zal zijn en in je zal zijn tot in eeuwigheid. Hij is geen bang vogeltje die wegvliegt als je het verkeerd doet. Hij komt bij je en zal in je zijn tot in eeuwigheid. Johannes 14 vers 23 zegt dat ik en mijn vader, zegt Jezus, zullen intrek in hem nemen. In Lucas 17 vers 21 zegt dat het koninkrijk van God is binnen in u. Hij die in u is, is groter dan hij die in de wereld is. U bent meer dan overwinnaar door hij die in u is. Weet je, God kan nu ineens weer in jou zijn. En jij kan weer in God zijn. Zoals God in eerste instantie in Adam was. En Adam in God was. Maar wat verloren ging door de zondeval. Door het rebelleren van Adam tegen de Allerhoogste. Dat is weer hersteld door koning Jezus. Als jij je bekeert en je wordt opnieuw geboren. Word je geboren als hoe Adam was. Voordat hij die zonde beginnen, voordat hij afgesneden werd van Gods aanwezigheid. Dan kan plotseling God weer in jou zijn en jij kan weer in God zijn. En daardoor kun je weer perfect één zijn. En dat is waar Jezus voor gekomen is om te herstellen. Dat is wat Jezus gekomen is om te redden. Dat wat verloren is gegaan, die eenheid, die intimiteit, die vereenzelviging met de Allerhoogste, lieve mensen. Met de Allerhoogste, het is gewoon powerful. De volheid van God is nu in jou. Als je ja zegt tegen Jezus en je bekeert in je hart en je opnieuw geboren wordt, is de volheid van God in jou. En daarmee word je gewoon compleet nieuw gemaakt, lieve mensen. Jij wordt heilig, puur en smetteloos. Al waren je zonden als scharlaken, hij was ze witter dan de sneeuw. Hij doet ze ver weg aan het uiteinde van de wereld. En hij gedenkt ze niet meer, want het is uitgedeeld, vergeven, het is kwijtgescholden. Het handschrift dat tegen jou getuigde, dat is aan het kruis genageld en compleet uitgewist. Jij bent nu een nieuwe schepping geworden in Christus Jezus. En daarom is er geen veroordeling meer voor jou als jij in Christus Jezus bent. Als jij in je wederom geboren geest bent. Halleluja! Halleluja! Ik zeg je, dat is powerful, lieve mensen. Dat is powerful. Je was duisternis, maar nu ben je licht. Je was verloren, maar nu ben je gevonden. Je was dood, maar nu ben je levend. Je was een slaaf, maar nu ben je een zoon. Je was blind, maar nu kun je zien. Nu kun jij het koninkrijk van God zien
En je kunt het koninkrijk van God binnen gaan. Halleluja. Halleluja. Dat is goed nieuws, lieve mensen. Dat is goed nieuws. That's powerful. Johannes 3 vers 3 zegt, voorwaar, ik zeg je, als iemand niet opnieuw geboren wordt, kan hij het koninkrijk van God niet zien. Als iemand niet geboren wordt uit water en uit geest, dat wil zeggen natuurlijke manier en de bovennatuurlijke manier, uit water en uit geest kan hij het koninkrijk van God niet binnengaan. Dus als je wel opnieuw geboren wordt, als je bekeert in je hart, oprecht en wel opnieuw geboren wordt en een nieuwe schepping wordt en Jezus aanneemt als jouw Heer en als jouw Verlosser en jezelf compleet overgeeft aan de Allerhoogste, lieve mensen, kun jij het koninkrijk van God zien en je kunt het koninkrijk van God binnengaan. Wauw. Halleluja. That's powerful, man. Dat is het goede nieuws. Dat is het ware evangelie. Halleluja. Amen. Amen. Man, ik word je enthousiast van. Het mooie is, hoe meer je het gaat snappen, hoe meer je het gaat pakken, hoe dieper het komt, hoe echter het wordt en hoe blij je ervan wordt. Halleluja. Het is goed nieuws. Het is goed nieuws. Ik zeg je, alles wat je de Bijbel predikt, als het niet leidt naar blijdschap, naar verlossing, naar genade, naar goedheid, naar het volbrachte werk van koning Jezus, dan is niet het evangelie van het koninkrijk gepredikt. Als het leidt tot veroordeling en afwijzing en schaamte en schuld en al dat soort dingen, schuif het maar aan de kant, dat is niet het evangelie, sorry. Dat is niet het goede nieuws van God ten aanzien van zijn zoon. Echt niet. Ik weet niet of je bemoedigd bent, of dat je opgebouwd bent. Ik weet niet of het je geraakt heeft diep in je hart. Weet je, misschien heb je nog nooit een keuze gemaakt om Jezus Heer en Verlosser van jouw leven te maken. Misschien heb je nog nooit oprecht bekeerd in jouw hart en gezegd, man, weet je, ik wil dit niet meer. Hoe ik nu leef en al die dingen, die keuzes die ik maak, die allemaal leiden tot niets en alleen maar problemen brengen. En dat ik zo vast zit in mezelf, dat ik die leegte in mij heb, die storm in mij heb, die ik niet tot stilte kan brengen, die leegte die ik niet kan vullen, dat ik gewoon al die onrust in mij heb en dat ik gewoon maar niet op mijn bestemming kan komen. Ik wil dat niet meer. Ik wil daarvan af. Ik bekeer me daarvan. Weet je, en ik wil wat koning Jezus voor mij heeft. En je bekeert je tot Jezus, als jij dat nog nooit hebt gedaan, dan is misschien dit wel het moment voor jou om dat te doen. En dan kan ik je zo meteen wil ik je gaan leiden in gebed, opdat jij ook opnieuw geboren wordt en een kind wordt van de Allerhoogste. En ik bid met heel mijn hart dat als je die keuze nog nooit hebt gemaakt, dat je die keuze nu zult maken. Ik bid met heel mijn hart. En als jij wel al je leven lang misschien in de kerk komt, of al een paar jaar in de kerk komt, of sinds kort in de kerk komt, en je hebt alleen maar een keer een zondagsgebed nagebeden, of je hebt alleen maar een keer belijdenis gedaan voor de kerk. En er was geen oprechte bekering die plaatsgevonden heeft in jouw hart. Dat je je oprecht afwendt van je oude leven, zoals ik net beschreven heb en in de hele les heb uitgelegd. Als jij dat nooit hebt gedaan, maar je hebt gewoon belijdenis gedaan, omdat het van je verwacht werd. Omdat ze zeiden dat dat hetgene was wat je moest doen. Of je hebt een zondagsgebed nagebeden ergens, zonder dat je precies wist wat je precies zei. Dat er zonder dat het met geloof gepaard ging en met een echte bekering gepaard ging. En als jij ook niet echt maar dat bovennatuurlijke leven ervaart en die vruchten ervaart en weet dat je gewoon absoluut niet meer dezelfde bent als die je was, want dat weet je gewoon, je kunt nooit meer dezelfde zijn. Ik kan daar heel lang over doorprediken en dat ga ik nu niet doen, maar je weet het gewoon, zeg maar, omdat je gewoon niet meer dezelfde bent. Als jij die persoon bent die dat nog nooit heeft gedaan, maar wel al in de kerk komt en al die dingen meer, dan wil ik jou ook vragen of je nu op dit moment een keuze wilt maken om je wel te bekeren. En om gewoon vanuit je hele diepe zijn je af te wenden van al die dingen. Dat je je afwendt van tradities, dat je afwendt van religie, van wetticisme, van dode werken. Dat je je afwendt van zelfrechtvaardiging. Dat je je afwendt van zondige leven, zondige bestaan, zondige handelingen. Dat je ervan afwendt. Gewoon zeg, ik wend me ervan af, ik bekeer me ervan. Ik wil dat niet meer, maar ik wil wat u voor mij heeft, koning Jezus. Ik wil wat u voor mij heeft, Jezus. Ik wil wat u voor mij gedaan heeft. Dat is wat ik wil. Weet je, als jij die persoon bent, weet je, wil ik je vragen om gewoon nu op dit moment met mij samen. Weet je, voor mij ga je op je knieën zitten, het hoeft niet, maar het mag. Ga je op je knieën zitten. Weet je, voor mij ga je staan. Weet je, sluit er gewoon een momentje ogen. Luister alleen nog maar naar mijn stem. Weet je, en ga met je hele hart en je hele zijn, je hele wezen. Ga op dit moment, als jij die persoon bent, ga op dit moment naar Jezus. Denk aan Hem. Denk aan God. Ga op dit moment in je hart naar Hem. En bid gewoon mijn naam, maar let op, het gaat niet om mijn woorden. Het gaat om jouw hart. Het gaat niet om mijn woorden, ik help je alleen maar daar naartoe. Maar jij moet je in je hart bekeren en jij moet geloven wat je uitspreekt met jouw mond. Het moet echt zijn. En ik beloof je dat je een getransformeerd leven zult ervaren. Ik beloof je dat je opnieuw geboren zult worden, want dat is wat de Bijbel mij leert. Dat is wat de Bijbel mij onderwijst. Sluit je ogen op dit moment. Weet je, hef gewoon je handen op, zoals ik nu hier ben. En sluit gewoon je ogen en ik doe met je mee. En dan zeg je gewoon, lieve God,
Ik kom hier op dit moment voor uw aangezicht. Ik bekeer mij op dit moment van al mijn zelfrechtvaardiging. Ik bekeer mij van al mijn dode werken. Ik bekeer mij van mijn zondige, ikgerichte, egoïstische bestaan. En ik keer mij tot Koning Jezus. God, ik geloof dat Jezus uw Zoon is. En dat voor Hij voor mij naar deze aarde is gekomen. Om te sterven voor mijn zonde. Voor mijn zonde natuur. Voor mijn ongerechtigheden. Ik geloof dat Hij voor mij gestorven is. En dat Hij weer is opgestaan uit de dood. En dat Hij nu zit aan uw rechterhand. Jezus, ik neem u aan als mijn Heer en als mijn Verlosser. Ik geloof alles wat u voor mij hebt gedaan. En ik ontvang in genade, onverdiende gunst, alles wat deel is van de verzoening. Dank u wel dat ik nu ben vergeven. Dat mijn zondige natuur is uitgedelgd. Dat ik nu een nieuwe schepping ben geworden. En dank u wel dat ik nu uw kind ben geworden, Vader God. Omdat Jezus mijn Heer en mijn Verlosser is. Dank u wel dat ik nu mag zeggen, Abba, Vader. Dank u wel, Vader. Ik ben nu heilig, puur en smetteloos. Ik ben verlost, ik ben gekocht, ik ben betaald en ik ben gerechtvaardigd met uw gerechtigheid door Koning Jezus, door genade. Ik geloof het en ik bid tot u in de machtige naam van Jezus. Amen. Amen. Halleluja. Halleluja. Ik geloof gewoon dat als jij op dit moment precies gedaan hebt wat ik je allemaal heb geprobeerd over te brengen. En je hebt het op die manier gedaan. Geloof dat jij op dit moment een nieuwe schepping bent geworden. Dat al het oude voorbij gegaan is en dat alles nieuw is geworden. Jij bent nu een kind geworden van de Allerhoogste. Jij bent nu gekocht en betaald. Jij bent nu heilig, puur en smetteloos. En dat kan niemand jou nooit meer afpakken. Nooit meer. Je kan misschien nog 1000 keer op je smoel gaan. En er kan nog van alles gebeuren in je leven. Maar één ding is, jij bent nu een kind van de Allerhoogste. Want je krijgt niet wat je verdient. Je krijgt niet wat je verdient. Het is zijn goedheid. Het is zijn goedheid. En je hebt het geloofd. En omdat je het geloofd hebt, heb je het ontvangen. Woe! Gods gaven zijn onberouwelijk. Jij bent nu een kind van de Allerhoogste. Halleluja. Volgende week. Dat komt omdat die lessen wekelijks heb gegeven. Maar in de volgende les ga ik het met jullie hebben over de vervolgstap. Nu jij je bekeerd hebt en Jezus hebt aangenomen als je Heer en Verlosser en nu jij opnieuw geboren bent. De Bijbel leert ons dat dit wat hier nu gebeurd is, dat de Heilige Geest jou gedoopt heeft in de dood van Christus. Jij bent met Christus gestorven aan jouw oude natuur en jij bent nu een nieuwe schepping en je bent met Christus opgestaan in een nieuwe natuur. En nu moet er iets gebeuren met die oude natuur die aan je kleeft en daar gaan we in de volgende les over hebben. Maar op dit moment ben jij een tempel geworden van de Heilige Geest die in jou woont. En God en de Vader en de Zoon, Jezus en de Vader hebben zijn intrek in jou genomen. En het Koninkrijk van God is nu binnen in jou. En ik word daar blij en enthousiast. En de Bijbel zegt dat wanneer één zondaar terugkeert naar huis, wanneer één zondaar tot bekering komt, dat er feest is in de hemelen bij de engelen. Dat de engelen feest vieren. En God de Vader viert feest. Er is feest in de hemel vanwege het feit dat jij bent thuisgekomen. Prijs God. Als je zojuist deze keuze hebt gemaakt, weet je, stuur eventjes een... Je mag het in de comments zetten, maar stuur anders even gewoon in het contactformulier via joontoep.com of via Facebook, What in Him Foundation Facebook, een berichtje van, joh, ik heb die en die lessen gevolgd en ik heb een keuze gemaakt, ik heb Jezus aangenomen en al die dingen meer. Stuur dat eventjes en dan kijken we of we je kunnen helpen. Misschien met een Bijbel. Of misschien met wat vervolgstappen en al dat soort dingen meer. Weet je, maar laat het gewoon even weten. Al is het misschien alleen maar tot getuigenis voor ons. Maar we willen je ook graag verder helpen. Hey, onwijs fijn dat je erbij was. En ik bid dat je nog een hele geweldige dag of avond hebt of ochtend hebt. Ik weet niet hoe laat het is nu zitten kijken. Maar God houdt van jou. Waar je ook bent. En hoe je ook voelt.
Hij vindt je helemaal geweldig en heeft je onvoorwaardelijk lief. God is liefde. Hij houdt van jou en wij ook. Oké? Hey, tot de volgende keer. Heel veel zegen. Doeg!